van die machine. Wat leef? En hij is de baas van die machine. Hoe werkt dat dan? Moet je hem inhuren? Ja, dat klopt. Je hebt roer zelf met die machientje. Oké. Dus Is het niet veel te warm voor dit werk? pauzeren regelmatig en we drinken flink. En, gisteren zijn we hier geschopt, het wordt echt warm. Nu veel het reuze met. Maar dit is ook het laatste voor u. Dus als we dit dadelijk goed gewerkt hebben, dan zijn we verkloren voor u. Dus, Begint voor ook, vandaag ook de bouwvak? nou, ik ben de eigenaar van het pand, dus we regelen het allemaal een beetje in eigen beheer. Wat, dit is geen woonthee? Ja. Maar dit is ook dit is... Dat is ook, ja. Oh, ik dacht dat je in deze business doet. Och, maar ja. Ik zit zelf in installatietechniek, dus duurzame energiesystemen. Maar ja, dan voor een eigen beheer een beetje regelen. Maar het klopt, de meesten die stoppen dadelijk deze middag. Dus wordt voor de grote barbecue met z'n allen en dan is het vakantie. Dus, ja, we zeiden nog tegen elkaar, gisteren waren we ergens op een bouw, gans bovenin de provincie. Ja, en dan lieten ze bij het hoogste punt een frietwagen komen. Ja, precies. Maar bij jou is het dus een barbecue. dat is het plan inderdaad. Ja. Bij kantoor aan. De bas in des huizes. Oké, oh! Hallo! Dus plaatselijk maken voor het werk wat ze erachter moeten Ja, doen. hoe ver ga je dit nog door achter? Ja, tot juist gaat verder dan de aanbouw. Dus we hebben een aanbouw voor dit jaar gebouwd. Dus dat is energiezuinige aanbouw, wordt geïsoleerd. En dan moet je een beetje afwerken voor de zomer begint. Hè. Dat heb je wel leuk gedaan, want dat is eigenlijk is het een vrij traditioneel huis. Ja, klopt ja. En daar heb je met die aanbouwtjes, ook veel met het portaaltje, heb je toch een leuke moderne... Ja, en dat trekt alles een beetje bijeen. De achterboord, de achter is zonnige spuurtje. De extra douche aangebouwd voor een verlaten oude bejaard, en de trap neem je op kinderen. Dus elke kant van het huis heeft een beetje een nieuw element. Dat trekt ze allemaal een beetje bijeen. Nee, maar zit je van Vols? Ja, nee, weet die vandaan. Uit Epe oorspronkelijk. Oh. Is dat dan een, mag ik dat zo zeggen, een stapje terug van Epe naar Vols? Nee, ja, dat zie ik meer voorzieningen. En terwijl Epe ook niks slecht is. Maar we hebben lang gezocht naar leuke huis in het Heuvelland. Dus Epe, Mechelen, Vols, Mergroten, Kulpen. Maar wordt er lastig te vinden. Dus, en uiteindelijk is het voor hier terechtgekomen. Ja, hoe lang heb je dan gezocht? 2 jaar, of wat. Dus, en de prijzen die gingen echt, die schoten de lucht in de laatste 3 jaar. Dus, En wanneer heb je dit gekocht? een jaar geleden. Een jaar geleden? Ja. Oh, dat was net in de tijd dat het... Ja, dus nee, we waren wel erg blij dat dit keer wel gelukt wordt. We hadden natuurlijk al vaak kapot gedaan op het. En installatietechniek, loodgieter of elektrisch? Nee, duurzame energietechnieken. Dus solar, warmtepompen, biomassa, ecologische Daarom zei je heel expliciet, we hebben een energiezuinige aanbouw. Ja, dus met 3 dagen gelaagd glas en extreem dikke isolatie. Alles houtskeletbouw, dus herbruikbare materialen. Cradle to cradle. Ja. Mensen, ik hoop niet mee te maken dat dat terugkeert naar de kredel. Kent je het programma? Ongeveer, ja. Ja? Nou, niet elke week, maar ik zie het wel eens voor wie komt. Dan weet je dat wij, in ieder geval als ik voor mezelf mag spreken, we zijn redelijk nieuwsgierig aangelegd. Ja. Als ik hier sta en ik kijk tegen kant op, dan denk ik bij mezelf, volgens mij heb je een waanzinnige achtertuin. Kan eens kijken. Mocht het? Ja, zeker. Ja, nou, loop maar voor mij dan. Op gepaste afstand, hè? Oh, och, Jiminy. Hi, ik ben Bas. Ik ben Raisa. Hallo. Je ziet aan elkaar verbonden, ja? Jazeker, al 20 jaar. Al 20 jaar. 22. 21. Maar hij is van Epe oorspronkelijk, maar geen niet volgens mij geval. Nee. Uit Gelderland. Gelderland. En waar hebt u die leuke installateur opgeduikeld dan? Toen was hij nog niet installateur, maar in Nijmegen daar had hij een café. En ik woonde achter dat café. Stamgast? Bijna, zoiets. En wanneer sloeg de Van Geuvel? 99. In 99? Dus
Toen studeerde het al, een oude cafeetje erneven voor de leuk. En reizen we onder achter het café. Dus Was een goed jaar in 99. erg fijn joh. Ja, ik ben getrouwd in 99. Ja. Kijk, en dan ben je Ja. nog helemaal bij elkaar. Vergeet, nog helemaal. Kijk, Ja, nog helemaal. echt geluk. Dus wel. ja. Ja. En waarom sloeg de vonk over? Wat vond jij leuk aan hem? Ik vond alles leuk aan hem. Echt waar? Ja, ondernemend, een mooi Limburgs accent. Liefdevol, intelligent. Goddelijk uiterlijk. Ja, Wauw. gespierd, Ja. slank, sixpack, Toen nog. wilde krullen. Volgens mij kun je op die manier nog uren doorgaan, hè? Ja. Ja, Vooral die wilde krullen. Onmiskenbaar, hè? en die had hij wel. Ja, wij hebben een kale geluidsman. Ja, Ja. zoiets. Dus, In de toekomst. Ja, dat is niks voor jou dus natuurlijk, hè? Jij houdt van krullen. Ik hou van krullen, zoals je ziet. Hey, en wat vond en vindt ik zo leuk aan Raisa is het? Raisa. Raisa. Inderdaad. Nou ja, sowieso hè. Dat is een sprankelende persoonlijkheid. Niet op een mondje gevallen, dus erg onderhoudend. De aantrekkelijke fysiek natuurlijk. De intelligentie, de humor. Had je dat ooit verteld? Dat- Had je helemaal verteld? Nee, Dus, je moet elke dag langskomen. ja. En je zit hier met z'n tweeën. En als dochter. En als dochter. Ja, Oké, die is en- het oppassen. Ja. Heel jammer dat ze niet thuis is, want ze wil heel graag filmster worden. echt waar? Ja, Ah, dat was. Hoe heet ze? Amélie. Amélie. Ja, dus Zoals in de film. ja, zeker. Is het ook een beetje zo'n type? Of is ze blond, net zoals mama? Dit is een kloon van mijn vader. Maar dan vrouwelijk. Ja, ja. Ja, En zonder sikje. zonder steekje. Ja, met Maar die is nou oppassen, hè? Dit is oppassen bij vrienden. Dus dat is jammer. Hoe oud is ze? 13. 13. Ja, Ja, dochters van 13, hè? die ook gehad. Dat heb ik gehad. Die is nou 14. Ah, gelukkig. Dus, heb 2 jaar weer Hé, gekregen. maar jongens, dit is... Wauw, man. Ja, dat is leuk hè. Ja. Dit is echt te gek. Bijna net zo leuk als een hier. Nou, dat is inderdaad... dit heeft een hoge epen gehad. Terwijl, als ze zo door Vaals reist, denkt ze bij zichzelf van... Ja, we zeiden net tegen elkaar... Vaals is heel multiculti. Hè. De merk staat hier ook heel veel Duitsers wonen en zo. En dat Arabieren, merkt ze toch studenten. een beetje aan de... Maar als ze dan... Ja, goh, nooit gedacht dat ze in Vals zo prachtig kent ze... Dit is denk ik wel een van de beste uitzichten van Vaals. Daar hebben we het huis ook op gekozen. Ja. Voor een klein huisje eigenlijk toen we het bekeken. Maar met de aanbouw, ja, dat moet zich dat wel onbetaalbaar. En free dik bij het centrum. Dus op zich wel, En dan, oh kijk, is dat ook de keuken? Zie ik dat goed? Ja, dat is gekozen. Rechts is keuken en daar is dat een open haard of een tv? Ik kan het niet goed zien. Maar jullie zitten hier, kijk, zo'n mooie grote tafel Ja. en dan met dat uitzicht. En wat is dat voor een, is dat een zwemvliever? Natuur 5, ja, of natuurzwembad. Ja. Het is nog heel af, het natuurdeel moet nog ingericht worden. Dat is dat lege betonnen bak aan de linkerkant. Maar ja, vrouwen al zin om te zwemmen. Dus, En dat is natuurlijk ook energie. ja, dat is En niet zonnepanelen of zo? ja, die moeten er komen die deze moeten maand. er Dus, komen. ja, daar hebben we natuurlijk op alle fronten zit voor het werk. En vrouwen zeggen van nu had de tuin even voorrang. En dus de zonnepanelen en de muurisolatie van het oude deel die moeten nog. Maar komen er ook plantjes in Raisa dan? Ja, aan de linkerkant komen de plantjes en die andere bak. Maar die moeten nog komen. Oh wacht, dat wordt eigenlijk een hele plantenbak. Dit wordt een hele plantenbak. Maar daar moet nog een, weet je het, filler, liner? Ik Lava. heb er geen verstand Ja, van. en een Oh, lavasteen of lavasteen inderdaad. En een de van de planten. EPDM-folie moet er nog in. komen er van die mooie riet, Ja, rietachtige dingetjes in? planten, ja. Leuk. Goh. Ja, Als, En dan hoeven we niet meer op vakantie, hè? mag ook niet. Hè. was dat wiens grote wens was dat, een zwembad? Ja, volgens mij zei ik het net ook al, de dames. Ja, Dus- de ja. echte water op. Ja? En de dochter ook. Maar dit is toch als godinnen in Frankrijk Ja, dan? zeker, dat moet ook. We hebben ons Goh, helemaal uit de heerlijk. naad gewerkt in de horeca, dus nu is het klaar. Nu zijn we met horeca pensioen. Jij vooral. Nu doen we alleen nog ons echte werk. Ja, wat is jouw echte werk, Ik ben Raisa? docent Spaans in Schaafsvoeren op het volwassen onderwijs. En dan ben ik ook Hartstikke idee. coördinator. Dus ja, dat is mijn echte werk.
En we hebben 16 jaar, maar dat heb je misschien al verteld? Nee, heb ik niet verteld. We hebben 16 jaar in Valdieu appartementverhuur gedaan. In Valdieu? In Valdieu. Oude boerderij verbouwd. Zo'n vervelende plek, hè? Ja, was ook, Ja. maar hier is het uitzicht eigenlijk wel net zo mooi. Dus je bent helemaal nu weg uit Pensioen, horeca uit en de- je ja. bent met pensioen. Van de horeca. Ja. Af en toe nog eens een keer Spaans voor de klas, of niet? Ja, ja, ik geef nog steeds les. Oké. Daar ben ik nog niet met Oké. pensioen. Zo oud ben ik nog niet. Muy bien. Muy bien, gracias. Muy bien, sí. En ja, verder dan Sea Toledo kom ik niet meer, denk ik. Maar dan best ik niet rouwig in deze tijd dat ze geen kroegbaas meer best, denk ik. Dat zeker, ja, liep ik echt verschrikkelijk op een horecabedrijf. Want daar heeft ze eigenlijk werk zat gehad? Nog? Ja, verhubben met ons, met de biomassa en de solar dingen, dat loopt langzaam deur, maar echt veel langzamer dan vorig jaar. En de merk gewoon dat jullie gewoon, ja, ze even op de rem kunt storen. Of zitten hebben van, of gingen toetsen komen wanneer het nodig is. En verschillen het even goed. Vanzelf op, we ook gezegd, Ja. nou ja, even alleen de nodige contacten. En natuurlijk ook omdat we alle twee oude subben die in de risicogroep zitten. En dat is toch het voorzichtig qua uitgaansgedrag. En, Jouw ouders nog steeds in Gelderland af? Ja, mijn moeder. Mijn vader is overleden, maar mijn moeder is in Gelderland, ja. Dus je zit regelmatig in de auto? Nu wat minder, maar als het kan wel. Ja. Tot slot, Spaans, komen er straks ook lekkere tapas van de barbecue? Of ja? Altijd, ik heb net nog gazpacho gegeten. Koude Spaanse tomaten komkommersoep. Dus er wordt hier genoeg Spaans gegeten. Ja, en dat duidt ik goed, dat dieet zo te zien. ja, precies, chorizo. En, dus die soep, daar ben ik het minder fan van. Ja. Dat is toch gezond voor Nee, maar zo'n sixpack moet je ook wel onderhouden, hè? Ja, ja, dat zie je. Hè. Dat gaat helemaal goed.